Niet is mooier dan samen één droom te hebben. Samen gelukkig te zijn, genieten van de kleine dingen. Maar wanneer een slecht klein ding in je lichaam groter en groter wordt, krijg je schrik, tot er niets meer aan te doen valt. Dood. En dan sta je daar, verlaten. Maar het ergste is die droom alleen te beleven. Klampt je zo hard vast aan dat ene ding, zodat er maar één juiste richting is. Je kan enkel hopen, hopen op een beetje geluk, op een toevalligheid. Merci. Oh my, wat was dat? Merci. Hola, ba. Aan wie heb ik mijn leven te danken? Zij zo stil. Ja, maar dan heb je wel pech hoor. Ik ga toch bij u blijven totdat ik uw naam weet. Jawel, volgens mij zijn jij aan het weten. Niet? De Jonas. Nee? Allee, zeg dus zo één woord, hè? Enkel uw naam. Je focus op het ene ding is hoog. Zo hoog dat enkel jij belangrijk bent. Ik ga zo'n hele tijd niet zeggen tegen mij, of wat? Ja, ik zeg maar, met mij moet je dat niet proberen, zo. Ik en mijn broer, we deden dat ook altijd zo. Oh, stop! Oh. Wacht. Ça va? Ja, ik wil nu niks zeggen, maar ja, als je niks zegt, dan komt dat ervan, hè.
Ja, dan zullen we hier maar even rusten, zeker. Ja, ik kan hier ook moeilijk alleen laten, hè. Dus vertel nu eens iets. Wat doe jij nu in de natuur? Wanneer het duidelijk wordt dat het lot met je speelt, moet je toegeven. En dat is niet altijd slecht. Sorry. Ik wou alleen even kijken. Is daar waar je naartoe wilt? Ja, ik ben niet zeker, hè, maar ik denk wel dat ik dat ken. Ik kan u daar mee naartoe nemen als je wilt. Maar we zullen nu nog even rusten, hè. Hier, pak de snoepje. De suiker zal u goed doen. Nee? Ik weet niet wat je mist, jong. Het zijn keigoeie. Is dit nu de plek? Sorry dat ik je zoveel hoop heb gegeven. Ik ben niet getreust. Ik zal u wel helpen. Beloofd. Snoepje? Dank u. Mijn naam is Benjamin. Het is makkelijk om te zeggen dat je alles alleen kent. Maar niets is minder waar.